ik rijd de verkeerde kant op. Ik zoek links en ik ging rechts. Hoe het ken weet ik net, maar ik rijd dus de verkeerde kant op. Oh, ik vind het echt saai irritant. Dit is zo'n moeilijk level. En elke keer maak ik weer een fout. Maar wie is door die fouten kom ik wel elke keer een stukje dichterbij. En ik weet dus wat ik de volgende keer net weer wel met. En toch het in banaantjes. Deze pluimpruik je trouwens hoe fouten meidje. Ik hier onder ziekje. Word ik een beter mees als ik geen fouten maak. Hester was een fout maken, Aniek. Ja, En wat voor fout wie dat dan? ik heb mijn zus een keer maar de afstandsbediening op haar holle gooit. Oh nee. Iemand die pakte mij de hele tijd bij de keel zo. Dat vond ik niet zo leuk. Ik woe het eigenlijk net wel, maar ze die heel vervelend. En toen werd ik een beetje boos. Ik zoek maar iemand watje bijvoorbeeld en dan koe ik naar meer of hoe ik naar meer. Snoepje stelen, die snoepelt. Waar dat? Thuis. Oh, thuis. Ik dacht al uit de winkel. Maar oké, thuis. En toen werd hij heel erg boos op mij. Oh nee. Ja. Maar toen deed je het weer en toen was ik boos. Toen tackelde ik en toen trapte ik een bloedneus. Oh nee. Ja. Oh, wat een heftig verhaal. Ik probeer uit te zieken of ik dus maar een beter mens word als ik helemaal geen fouten meer meidje. Wat denk je dan? Zou dat zo wezen? Ja, bitchy. En hoe viel je daar dan bij als je een fout maakt? Dan heb ik er toch wel weer wat spijt van. Ja, toch wel? Ja. Maar heeft dan misschien nog een tip? Is mijn Jankest? Ja, op papiertje de fouten opschreeuwen. Dus bijhouden wat ik al een keer fout toch? Ja. Oké, gaan we doen. Ik had dus even opzocht hoeveel fouten meestal meidje op een dag. En ze zeggen dat we één fout meidje op de 200 tot 20.000 handelingen. En een handeling is fietsen of tosti poetsen. Maar ik vind het toch al een verschil. Eén fout op de 200 handelingen of één fout op de 20.000 handelingen. En daarom heb ik een videodagboek bijgehouden. Hey, goedemorgen. Ja, ik hier dus een hele dag alle fouten die ik meidje opnemen. En dat begon juster eigenlijk al, want ik wie van doel om dat juster de hele tijd te doen. Maar ja, het begon vergeten. Nou, daar ben ik weer. Want ik rijd de verkeerde kant op. Ik zoek links en ik ging rechts. En hoe het ken weet ik net. Ja, en er wie alweer een fout. Ik ga een mailtje verstuurd en in het mailtje heb ik heel mooi bij zetten dat er een bijlage bij zit. En toen drukte ik op verzonnen en toen ziet die bijlage erbij. Super stom, dan moet ik namelijk nog een mail sturen, werkje zet en dan nog bij de bijlage. Maar ja. Oh, super stom. De dag is haast om en nog steeds maak ik fout. Want ik ging even om een ijsje en toen hier ik een lekkere ijskoffie besteld. Toen kwam ik erachter dat het buiten eigenlijk vies te koud is voor de ijskoffie. Dus toch nog een foutje. Net een ijskoffie bestellen als het buiten niet heel koud is. Maar het smaakt op. Ik ben hier nu bij Ilona en Ilona is kinder- en jongerentherapeut. Ik ga er eigenlijk vanuit, en zeker bij kinderen, dat ze met oprechte bedoelingen iets proberen. Ja. En soms pakt het verkeerd uit. Ik denk altijd, als je die fout maakt, ga dan eens kijken van hoe groot is het eigenlijk? Ja. En waar ging het fout? Ik denk dat juist fouten nodig zijn, of vergissingen of tegenslagen, om daarin te kunnen groeien. En je zal zien dat als je eigenlijk een beetje het uit elkaar rafelt, nou, dan kan je er ook nog wel om lachen. Stel dat alles nou altijd goed gaat. Ja, het is wel mooi wezen. Ja. Nee, dat is vet saai. Ja, dat is ik wel weer. Ik heb hier een mooi papiertje. Ja. Nou, dit stelt jouw brein, jouw hersenen voor. Oké, Alsjeblieft. dank je. Nou maak je een fout en verfrommel het maar eens helemaal. En misschien ben je wel zo boos dat je het even gewoon lekker tegen de muur wil gooien. Oké. Pak hem maar weer op. En nou vouwen we hem eens open. Wat zie je nou van je brein? Hoe ziet het er nou uit? Ja, verkreukeld. Verkreukeld. En hoe vind je dat het verkreukeld is? Nou, dat vind ik net fijn, want ik heb lauwer een mooi gladpapiertje. Is dat zo? Want als ik jou nou vertel dat er in jouw brein allemaal nieuwe verbindingen zijn gemaakt, allemaal groeimomentjes. Dit zijn allemaal nieuwe takjes die in jouw brein aangemaakt zijn nadat jij die fout hebt gemaakt. En dit zijn allemaal leermomenten. Dus jouw brein gaat de volgende keer als je een soortgelijke iets doet, putten uit deze ervaring. Eigenlijk
is dit heel belangrijk voor jouw brein en voor jouw groei. Dat jij dat op deze manier gedaan hebt. Ja, dus eigenlijk is het heel goed dat het er nou Eigenlijk frommelt iets shit. het is super. Conclusie. Is foutenmeidje slecht? Nou, ik vond het altijd verrassend, maar nee. Want toen ik het propje papier in kon en weer uit kon, kwam ik erachter dat ik er een heel ander beeld op kreeg. En van foutenmeidje kan je leren. Dus, wist een beter meesk als het geen fouten makkest? Ik denk het net. Like en abonneer op deze video en tot een andere keer!